welcome vis mensen. It is the full moon in weeskol and it is the month van april. Als we bekijken, some sort of a communicatie komt uit. Mensen recognize wat waterman weeskol of tweeling heeft gedaan. In de eerste week communicatie met familieleden, sommige van jullie mensen gaan nou recognize wat de waterman weeskol of tweeling heeft gedaan. Maar je komt daar best wel goed van af. In de tweede week, a corporation institution gaat nou recognize dat mensen hadden foute informatie opgegeven en doorgegeven. En door dat heb je dadelijk verteld wat was aan de hand. In de derde week, de 7 van Pentacles, sommige van jullie gaan samenwerken met some sort of a contractual overeenkomst in order dat deze contractual overeenkomsten worden opgelost en een nieuwe start krijgt jullie. In de vierde week, een heleboel van jullie staan stevig in je schoenen en laten zien dat there was some sort of a oneerlijke situatie tegen je kinderen, tegen u, tegen jonge mensen en jullie staan stevig in je schoenen om te laten zien dat iets klopt niet en mensen hebben dingen gedaan dat was niet door de bocht. Oké, we gaan eerst even bekijken de mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Hier zien wij een situatie waar mensen nou recognize een zeer deceptieve spelletje van een waterman person. This is Uranus in waterman. Nou, deze waterman persoon, problemen voor deze waterman persoon. Deze waterman persoon heeft een onheerlijke situatie gespeeld waar deze waterman persoon heeft geaccess data en informatie van een Scorpion. And now mensen nou recognize wat deze persoon heeft gedaan. De energie van de kop van de liefde is in het omgekeerd, omdat sommige van jullie, dat is in een relatie met de waterman person, recognize dat deze persoon sprak de waarheid niet. Doordat je bent nou van op de zoek van de kern van de waarheid en nou mensen gaat even doorvragen aan een under corporation institution om een situatie op te lossen vanwege dat mensen recognize dat de waterman person had de waarheid niet gesproken en heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Het komt allemaal op, oké? Now, this is a situatie waar, whatever the problema is, jullie worden succesvol daarover. Het kan een situatie dat heeft mee te maken met overheidinstelling, ziekenhuis, dat soort van situatie, begeleiders, dat deze persoon heeft niet de juiste instantie doorgegeven. Mensen nou recognize dat deze persoon sprak of deed iets. Deze persoon was gewoon om een uurtje te schrijven, maar niet zo werk goed te doen. Het komt uit. Een huge organisatie gaat even een situatie even gaan onderzoeken en kom achter dat mensen had de waarheid niet gesproken. Nou, mensen kom achter, het heeft iets mee te maken met data, informatie, documentatie en dat soort van dingen. Een international corporation gaat echt recognize dat mensen had geliegen en bedriegen. En doordat deze corporation institution nou zit en onderzoek te doen. Dan with some sort of a problematic situatie met dus komen op familiekinderen, je partner. Je gaat even helpen familiekinderen of je partner. Some sort of a problematic situatie op te lossen zodra deze persoon een nieuwe start kunnen krijgen. Moeilijkheden is nou tot de bag over. Jullie staan stevig in je schoenen en wil een resolutie voor familielid dat was oneerlijk behandeld. Ik ken je partner, ik ken je zus, je buur, ik ken je kinderen. Omdat communicatie tussen corporations, resolutie gaat nou uitkomen vanwege door dat de communicatie corporation nou recognize, authoritarian or managers recognize wat speelt en hoe die zit nou samen te werken om een solid oplossing te vinden. Dus dat is best wel goed, omdat het zoiets dat sommige van jullie recognize dat
Je gaat op zoek naar help of je kinderen en mensen hebben foute data en informatie, heb je niet goed geïnformeerd, dat soort van situatie. En dat komt best wel op en je gaat nou recognize dat deze persoon komt op als iemand in een corporation institution, hoeft niet een waterman persoon, maar het is zoiets als je gaat naar Bali of je hebt opgebeld en vraagt voor iets en die gaat nou recognize dat mensen creëer illusion en had de waarheid niet gesproken en geef je foute informatie, oké? Dan wil we kijken de energie van de maanmensen. Als je bent geboren 6 uur 's ochtends, tenminste 6 uur 's avonds. Je komt nou achter dat een jong scorpion was opgeleid. Oké, deze jong scorpion of deze jong viskreef of scorpion heeft rood gedaan. Een scorpion komt hier bovenuit omdat het zoiets is. Mens gaat recognize dat 2 mensen hebben je kind mishandel of tegengewerkt of je zus of je broer en je gaat even nou recognize that there was some sort of an oneerlijk spelletje omdat this is Waterman, de moon in Waterman. De moon in Waterman had mee te maken met oneerlijke informatie dat was gespreid, dat mensen was niet eerlijk en gebruik een scorpion data of informatie, dat soort of dingen. En ik zie dat een jong stiermaker Stenbock werkt samen nou om deze persoon iets terug te geven om de problemen op te lossen. Dus jullie kunnen samen, ik ken een kind op school, als je bent ik ken een kind op school. Ik kan komen op in verschillende vormen waar ik ken een kind op school mishandel of ik kan een jonge familielid en je gaat samen daar werken. Ik zie andere mensen komen binnen om deze persoon iets terug te geven en dat is goed. Dan we gaan even kijken, de energie van de geld. Het is in de upright, dus dit is goed. Een nieuw start, kom, sommige van jullie. Een tweeling moet een heleboel geld even gaan teruggeven. Een tweeling wordt ontslagen voor opname van een heleboel geld. Mensen recognize dat een tweeling had een heleboel geld genomen wat jullie vismensen moeten hebben gekregen. Mensen krijgen inzicht van een problematische situatie en recognize dat daar was een financial problem vanwege dat de tweeling neemt geld op wat was niet van ze. Mensen nou komt daarachter wat de tweeling heeft gedaan. De tweeling komt in problemen en wordt ontslagen. En dit is een situatie waar een tweeling en een kreef hebben geld genomen wat was niet van toepassing. Oké. Dan succes. Je wordt succesvol overkomen een situatie. Heel veel informatie leven op dat mensen sprak de waarheid niet. En het is zoiets als je deel informatie uit. Mensen beginnen om te bekijken een situatie en recognize dat mensen hadden de waarheid niet gesproken. Mensen nou hebben een inzicht van wat is gebeurd en staan stevig in zijn schoenen. Want nou een huge, doordat je hebt laten zien hoe oneerlijk mensen is, mensen beginnen om te kijken en recognize, ja, dat is waar. Wat je hebt gezegd, we hebben gekeken naar data en informatie en mensen nou recognize hoe oneerlijk een groep van mensen waren en hoe ze hebben data en informatie gekregen en mensen krijgen inzicht en recognize dat daar was some sort of oneerlijk. Dus data en informatie dat je hebt uitgegeven is gecheckt en mensen recognize dat je hebt wel gelijk. Dus dat is goed. Ik ken een situatie met je werk. Ik ken een situatie dat je zit iets uit te zoeken en nou je krijgt om te weten en je leven op informatie en mensen recognize how goed dat de data is precies wat je hebt doorgegeven. Dus ik ken iets op je werk waar je hebt goed werk opgeleverd, dat soort van dingen.
De situatie in de laatste week is dat Jupiter in Steenbok. Steenbok gaat jullie helpen om financially sterker te worden. Somehow Steenbok gaat nou recognize en helpen jullie vismensen om geld terug te krijgen van wekens doordat mensen nou recognize dat there was some sort of oneerlijke situatie met geld wat je moet had krijgen, had je niet gekregen en mensen gaan nou recognize hoe oneerlijk bepaalde groepen mensen waren en wat ze hebben gedaan. Dus zeer, zeer positive energy voor jullie vismensen. Geniet hiervan. Omdat het is een tijdlijn dat heel veel van jullie gaat recognize hoe ver een situatie is geweest en de zorgen dat jullie hebben wordt over omdat some sort of help en oplossing komt in voor die situatie. Oké. Jonge mensen, maak hier geen zorgen omdat help komt. Problematische situatie wordt opgelost en hulp komt binnen. Het is de full moon in weegschaal. Het is de maand van april. Full moon in weegschaal heeft mee te maken met legalities, recht, onrecht situatie is komt boven water. In deze tijdlijn mensen dat deden dingen en proberen om rechtszaak op te stellen, weet dat ze had geen recht, maar toch, het komt uit, mensen recognize wat gebeurt. Nou, mensen komen achter dat een Romley of Boodschap person was even mensen aan het shadow. Een Romley of Boodschap person en zijn vrienden en kennis, familieleden, had mensen zitten shadow data informatie te nemen van mensen computer. Mensen nou hebben een vol verstand van wat is gebeurd. Een cycle wordt over en ik zie dat oude mensen gaan stevig in zijn schoenen staan. Dat some soort van documentatie moet afgesloten omdat mensen nou recognize en move dat mensen zo. As you recognize, there is 2 keer de energie van 88, data en informatie, emotionele situatie voor cooperation institution. This is van zware is Mercury in de Waterman. De Mercury in de Waterman is altijd over onderzoek onderzoek. Altijd over ambtenaars, altijd over mensen dat is access data en informatie. Oké, dat is dokters, het is verpleegster, het is iemand in de ziekenhuis, dat soort of dingen. Oké, the huisartspost, that sort of energy on the Mercury. Mercury is over communicatie, Waterman is over aanvragen van data, informatie, dat soort of a ding, ambtenaar, dat soort of a ding, postkantoor, informatie, verzekering, dat soort of a ding. Conflicts with a new start, omdat mensen krijgen nou documentatie en informatie en gain heel veel wetenschap van wat is gebeurd. Mensen recognize dat a Scorpion person was oneerlijk behandeld in a corporation institution en heleboel data en informatie nou komt boven water. Dus een kind en mensen gaan recognize dat jullie jonge kreef hebben gemaskeerd een corporation institution en krijg heel veel dingen onder volste benodigheid. Is zoiets als jullie kreven hebben mensen in corporation institution gemanipuleren en krijg data en informatie dat je had geen recht op en mensen nou recognize. A corporation institution is zeer boos over hoe jullie kreeg maskeleerd en krijg data en informatie dat je had geen recht op. Nou, we gaan even kijken de zonreis in mensen. Zonreis in mensen hebben mee te maken een groot beoordeling voor een Romley of Boodschap person. Nou, deze Romley of Boodschap person kan opkomen als een personeel zaken, als ik zeg, Mercury, Waterman. Dus je praat over mensen die zijn personeel zaken, dat hebben recruiters, ambtenaars, dat soort van ding. Een groot beoordeling. Mensen recognize dat deze persoon had data en informatie geontvangen.
of access en manipuleer de systeem en gebruik het. Nou, mensen gaan recognize dat jullie crave gebruik een ramly of boodschap de person om data en informatie aan mensen computer om de privégegevens van je werkgever en werknemer te opnemen en access en mensen komen achter dat mensen in authority gaat nou dringende heleboel data en informatie even gaan access en recognize dat een ramly of boodschap de person heeft dus mag gebruik in de verkeerde manier. Okay? Een eind komt voor een Leo person, omdat mensen recognize dat een Leo person heeft some sort of data en informatie gekregen van een ramly of boodschap person. Deze person zit in personeel zaak of in ambtenaar of zo. Vanwege door de data en informatie dat was geaccessed, kunnen alleen mensen in authority had dat documentatie. En die gaat recognize dat deze ramly of boodschappen hebben aan een Leo documentatie en informatie gegeven. En die weet nou hoe een Leo heeft het gekregen. Het eind is hier voor deze ramly of boodschappen person en een Leo person. Conflicts with a new start for conflicts. Jullie crave is now in conflict on some sort of a new start, omdat jullie crave wordt geblokkeerd. Een problematic situatie waar jullie crave dat had gewerkt alleen. Crave dat had gewerkt met een ramly of boodschap de person om data en informatie te access on mensen computer te zijn, om mensen informatie te access as a cycle wordt gehover. Alleen crave dat is samengewerkt met een ramly of boodschap de person. As deze person was work in your corporation institution of so a problematic situatie een groot beoordeling omdat die nou access deze person computer en recognize hoeveel data en informatie van werkgever en werknemer dat was on deze person computer en wat deze person zit om te doen. Dus jullie crave kunnen deze person het gebruiken om werkgever data en informatie te verzamelen. Dat was niet van toepassing, oké? Deze person is te ver gegaan en die gaat recognize dat deze person in your corporation institution is a ramly of boodschap de person had access data en informatie en opgevraagd. En het is een situatie waar deze person is ze mag over de grens verbruikt, is een macht dat deze person heeft gebruikt, omdat deze person heeft geen recht om werkgevers data en informatie en family informatie om te krijgen. En dit is de situatie waar de privérecht is in Nederland gekomen, omdat er heel veel mensen too far is gegaan om mensen data en informatie te access. Mensen gaan nou recognize dat een Scorpion informatie is gelekt is door deze person. Omdat deze person vraagt iemand, een ambtenaar, om deze person te stoppen en de informatie te krijgen. En zodra deze person kon de informatie aan een Leo geven. Nou, this is a huge international fraud that was created. En mensen nou recognize dat deze person had dan ook niet gestopt. Deze person was on een oud werknemer computer voor een heel lange tijd. En het is een jaar van 10 jaar dat deze personeelszaak of deze persoon heeft manipuleerd een situatie en creëert heel veel problemen voor een oude werknemer en zijn familie en kinderen. En mensen gaan nou zien, omdat mensen in authority gaat indringende een onderzoek daarin zien. Dus heel veel van jullie, en there is a huge problem, omdat heel veel mensen worden in de waarde. Vanwege werkgever gaat te ver. En werkgever is niet eerlijk en oprecht. En die wil te ver gaan. En dan probeer de werkgever onder de bos te duwen. En dat is waarom heel veel mensen is in de war gekomen na een ontslagen of dat soort een onterecht ontslager.
En het is een situatie waar daar is niet genoeg tijd of het duurt zo lang om dingen op te lossen. Omdat de werkgever sprak de waarheid niet altijd. Oké? Niet altijd. En het gaat wel vice versa. Maar meestal 85% van de tijd werkgever sprak de waarheid niet. Oké? En je ziet, ik denk dat het was een flow in 2016, waar heel veel mensen zitten, waar heel veel mensen is in depressie en dat soort van dingen, is dat werkgever en die wil gaan vechten, je wil gaan vechten en werkgever wil zo keihard dingen doen en heb het onder de tapijt gevegen en dan mensen zien er aan terug dat de werknemers zien er aan terug dat is bij ze gedaan. Maar ja, het is niet mensen, als je ziet dat Nederlandse is zoiets als, weet je, ik weet aan de tapijt, ik ga even verder, maar soms krijg ik een burn-out, omdat burn-out komt door stress. Dat je heeft op je werk. Stress dat is gecreëerd door privéleven en je werkleven. En soms is het door dingen wat werkgever heeft gedaan. En als je meestal van de mensen dat gaat door conflict tussen werkgever en werknemer. Werkgever altijd wordt burn-out of hebben een situatie waar ze is nou echt in de waarde om dus te recognize, Jezus, ik werk met deze mensen, ik heb niet geweten dat deze mensen zo ver gaan. En dit is een situatie dat gebeurt in Nederland. En mensen hebben opinie en hebben, als je bent niet in een situatie terechtgekomen, kan je geen beoordeling daarover gegeven. En ik vind het zo jammer dat er is geen standpoint voor deze mensen en dat het duurt zo lang om bepaalde dingen op te lossen, oké? En als een voorbeeld, ik ben een van diegenen en ik zal zeggen tegen mensen, ga voor jezelf werken, oké? Kijk, een maatschappij met meer ondernemers en iedereen kan internationaal zaken doen. Ga voor jezelf werken. Als je gaat voor jezelf werken, dan weet je dat je gaat vanuit jezelf iets doen. Je hebt geen baas over jou. Je hebt geen mensen. Dan ga je access en een ratio. En het is een situatie waar ik vind dat dit moet keihard aangepakt worden. Omdat je kan niet iemand leven gewoon gaan beschadigen voor 10 jaar lang. Dat iemand masculier een groep van mensen liggen en bedriegen en blokkeer iemand en verkocht iemand informatie. Dit is waar. En heel veel mensen is weet je, conflict van mening. Je loopt weg, je gaat je leven opnieuw starten, je laat de mensen, je hebt niks gezegd, je move on. Je hebt doorzetting voor morgen, dus je recognize. En ik moet op een andere richting. En je gaat op een andere richting, maar nog steeds een werkgever van de verleden. Ga achter jou ook mee. Nee, dit is een situatie dat affect veel Nederlandse, veel Nederlandse allochtoon en autochtoon. En dit is een situatie dat moet aangepakt worden, omdat ik vind dat de werkgever is te ver gegaan en kan dingen dat kan maken mensenleven either beschadigen, mensenleven, beschadigen mensen in de algemeen en creëer chaos voor andere mensen. En ik denk dat dit is een situatie dat jullie KREEFT heeft gedaan en het komt nou uit. Hier zien wij de moonrising mensen. Dus dit is double moon voor jullie KREEFT. Mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. De overheid gaat nou step in on a conflict here, even to behind us, omdat a corporation institution recognized is now zeer emotional en now recognized hoe oneerlijk een jong kind was behandeld. En dat mensen nou
Ga even bekijken en krijg informatie dat iemand is toe ver gegaan om data en informatie te accessen van een jong kind. Daar is het. Oké, dus de veer van zware is over Jupiter in een weeskal. Mensen gaan recognize Jupiter in een weeskal. Het is over een situatie waar die komt achter dat een tweeling recognize hoe data en informatie, omdat mensen gaan nou recognize dat een tweeling computer was geaccessed. Ook en informatie was van deze tweelingcomputer weggehaald en verbruiken onder valste ei. Dus het is een internet inbraak van mensen privé door de internet. En mensen hadden data en informatie kunnen krijgen om een nieuw start te krijgen. Een corporation institution gaat nou met recognize dat dit kan een inbraak in een eigen systeem waar deze data en informatie is uitgehaald. Omdat je kan niet mensen informatie zo krijgen. Oké? Je moet het iemand in een huge international of bij de gemeentehuis of bij some sort of institution waar data en informatie kan weggegeven. Oké? En het is een situatie waar mensen vroeger bellen op mensen en vragen mensen, omdat ik weet het. En ze zeggen, de telefoonnummer van de gemeente, dat is niet meer. Oké, en dat zeg ik tegen mensen. Als mensen jou opbelt en beginnen vragen te stellen, je kan de mensen niet, nee. Oké, als je moet, iets van de gemeente gaat zelf naar de gemeente. Oké, omdat het is druk bij overheid instellen. En dan als je gaat bellen, mensen geven mensen erop de foute informatie. En ik denk dat het is verplicht om, vind tijd. Je wil iets bij de gemeente, vind tijd zelf naar de gemeente om te gaan. Omdat mensen willen, de problemen ligt bij iemand anders. Maar ik zou zeggen, nou dat alles is open. Ga zelf je data en informatie ophalen. Omdat, de post ten held nou, je weet niet wie gaat de post afleveren als je krijgt je post. Oké, dus dat soort van situatie. En het is goed nou, dat je data en informatie, je moet best wel gaan betalen als je hebt dingen vanuit het buitenland. En het is voor je veiligheid. Veel mensen denken, het is een geldopklopperij. Oké, vroeger als je dat daarover vroeger Maar nu, daar is zoveel fraud. Vroeger, er was niet fraud in Nederlands en criminaliteit in Nederlands zoals de laatste 20 jaar. Oké, dus ik snap de punt dat alles vanuit het buitenland, daar moet je best wel gaan betaald of teken voor, omdat ik geef je ook een veiligheidsgevoel. Want als je iets bestelt, je weet dat de dingen komen binnen, je weet dat het is voor jou, oké? Omdat mensen kan je informatie gebruiken, omdat vroeger, en dat is heel lang geleden, daar waren mensen, dat staan toen we hadden postbank, mensen, ik kan niet zeggen welke, maar jullie weten wie. Vroeger staan bij mensen door, en dat was heel lang geleden, ik praat over 1996, 97, dat mensen staan bij je door om pakketten te bezorgen bij je door, zonder dat je het weet. Dus ik snap een beetje waarom PostNL nou doet dat soort van dingen, is voor de veiligheid van jullie. Dus jullie weten precies wat komt naar jou naartoe. En als het is niet van jou, kan je zeggen, dit heb ik niet besteld. Dus weet je, alles heeft een reden, omdat ik denk dat door de shutdown mensen beginnen om te realiseren dat er was heel veel dingen dat ging fout. Dus hier, ik zal zeggen dat de gemeentehuis gaat zeggen, nee, als je wil iets kan, en zorgen dat iedere vingerafdruk, iedereen heeft een vingerafdruk, dat ze kan de vinger opleggen om te zien dat het is jouw documentatie. Omdat, dames en heren, we moeten hier grip op deze criminaliteit. Dat is
Dat komt in Nederlands, omdat ik voel me veilig toen ik hier kom. Nou voel ik niet meer veilig. Nou, wat is allemaal gebeurd? Ik heb geen meer veilig gevoel. En ik denk dat meestal van ons, als je ziet zoveel reclame op televisie over, weet je, veiligheid, zet een beveiligingssysteem in je huis. Ja, dames en heren, omdat dingen dat gebeurt, je weet het nooit. En als je bent niet iemand, dat is goed om te zien, hey, dat was niet dat waar ik heb gelegen en dat soort van ding. En ja, als mensen gaan tegen jou zeggen, oh, door de rustig, de wind afgeblazen. Nou, dames en heren, dat kan niet. Weet je, daar zijn bepaalde dingen, nee. Geen wind gaat door je rusten zo blazen dat het blaast papier van je bureau af. Dat niet. De rust over je raam is gewoon daar om frisse lucht. Dus ook, maakt niet uit wat voor storm hebben wij. Het blaast water binnen. Als je raam is niet goed. Maar niet, de wind gaat een hele 4 ounce papier van je bureau afblazen. Oké? Dus dat kan je echt testen. Alleen als je zet een fan daardoor, dan kan het. Oké? Dus, ik weet het niet. Dus hier gaan we nou duidelijk zien dat mensen in overtuiging gaat we echt duidelijk zien dat de rammelige of boodschapperson heeft ze mogen verbruiken om data en informatie op te vragen. Dat was niet van toepassing. En geef Alia een nieuwe start. En this is een masculering situatie omdat het is een oude werknemer data en informatie voor haar kind. Deze dingen gebeurt niet alleen in Nederland, maar het gebeurt in het buitenland. Ook als mensen recognize dat je bent niet daar of je gebruikt je informatie in of access je informatie. En dit is een situatie waar niemand heeft de recht om een naam te veranderen. Weet je, ook als je bent Nederland, het maakt niet uit. Je geboortenaam is je geboortenaam. En ik denk dat mensen moeten recognize hoe zeer belangrijk zijn naam is. En om mensen te access data en deel aan de mensen informatie is een fraud en het is een criminal offense. Dus ik zie dat de Scorpion is nou een heleboel problemen omdat die gaat recognize dat een Scorpion have samengewerkt met jullie Kreeft om iets te doen dat was niet door de boog. Ik Corporation Institution gaat nou even achterkomen. En dit is wat ik heb geadviseerd door de shutdown en dat soort van dingen. Bekijken hoeveel mensen access iemand data en waarom. Omdat alle telefoontje en belletje is connect. Alle mensen data en informatie. Deze e-mail. En ik adviseer mensen gaan aanmelden bij overheid.nl. Doordat ben je veilig. Dan weet de overheid wie je bent. Die weet je telefoon, die weet je e-mail. Als je hebt niks te verbergen, dan ga je daarop melden. Dan zijn je informatie goed veilig. Oké? Dus het is een volmoon dat laat je even weten hoe mensen musculair en access data en informatie. Maar jullie komen goed uit. Dan Scorpionetjes. Oké, Scorpionetje. Geen succes voor een Ramley of boodschapman. Mensen nou recognize wat deze persoon heeft gedaan. Mensen hebben ingrijpen en grijpen. En hebben heel veel informatie en data en recognize wat deze persoon heeft gedaan. Data en informatie opgeleverd laten zien de leugens en deceptiveness voor een Ramley of boodschapman. Mensen recognize en krijgen data en informatie dat deze persoon was niet eerlijk en oprecht. Jullie vismens, Scorpionetje,
some sort of a help come voor jullie zon-scorpionetje, omdat mensen recognize dat de Ramli of boodschap de man had niet de waarheid gesproken en mensen nou recognize wat is gespeeld. Een weeskal is nou achtergekomen dat ik kreeg van Alia had de waarheid niet gesproken, some sort of a problematic situatie met problematic situatie met rise document, met move forward, met problem legal issues. En ik zie dat jullie Scorpion wordt succesvol daarover. Oké, en dat is goed. Dus we gaan even bekijken. Sun rising mensen. Jullie sun rising mensen hebben iets mee te maken met de Ramli of boodschappenman. Jullie Scorpion gaat nou achterkomen dat als situatie dat is gespeeld, dat deze man uit de waarheid niet gesproken. Mensen gaan nou data en informatie even bekijken en begint vraag te stellen aan deze persoon. En deze persoon heeft geen goede antwoord voor de vraag. Moeilijkheid is nou over omdat jullie jong Scorpion wordt geholpen omdat mens recognize dat jullie jong Scorpion was gewoon manipuleerd door een systeem of door een groep van mensen. Mensen in authority recognize de leugens en deceptiveness en de moeilijkheid dat jullie het gedragen en kom achter dat mensen het geliegen en bedriegen over auto. Mensen recognize dat een weeskal at een kreeft en een Leo had geholpen. Mensen hebben heel veel informatie en recognize hoe een kreeft en een Leo had some sort of a licenses, reis documents, hoe die is in een land terechtgekomen. Mensen nou krijgen en komen achter om te weten. Een Ramli of boodschappenman, dus komt op als een leeuwman. Mensen recognize, mensen in authority recognize de geheim van deze leeuwman en wat deze leeuwman heeft gedaan. Mensen krijgen data en informatie en recognize deze data en informatie is niet van een leeuwman. Een leeuwman zit te liggen een bedrieger. Het is niet waar. Ik zie dat mensen komen binnen en recognize dat een leeuwman gebruikt een Scorpion, jullie Scorpion data of een Scorpion data en informatie en ik zie help komt voor een Scorpion. Mensen gaan nou even bekijken alle reisdocument vergunning, omdat ze recognize dat reisdocument en vergunning was niet door de normale wekens doorgegeven. Mensen recognize dat mensen hebben deze documentatie gekregen door aanvragen door verschillende manieren en mensen gaan nou recognize wat deze mensen heeft gedaan. Dus ik zie dat heel veel mensen problematische situaties met zo'n soort van reisdocument voor een kreeft en een Leo en een weeskal, omdat mensen recognize dat deze mensen hebben deze documentatie gekregen. En zoiets is een tijdje geleden de Belastingdienst was op zoek naar mensen met SBN-nummer en ze weet niet waar de mensen waren. Dat was de systeem of dat was de manier dat deze mensen had SB-numbers en ja, de overheid weet niet wie deze mensen zijn en hoe deze mensen hier aan deze data en informatie komt. En het is een situatie te beschermt Nederlandse data en informatie van de Antillen Nederlandse. Want als je hebt de twee open, dus dat is access, dat is hoe data breach en data en informatie kan worden geaccessed. Nederlands moet blijven bij Nederlands en de Antillen blijft bij de Antillen, oké? Omdat als jullie de twee open mensen gebruiken om manipulatie en dus een macht over de grens te gebruiken, oké? Dus het is een situatie dat en niet iemand in de Antillen gaat access iets van iemand data in Nederlands. Nee, omdat zodra krijg je fraud, omdat de Antillen ligt in zeg maar een fraudier plaats, is Noord-Amerika. En daar in die eiland en de regio heb je de Venezuelan, heb je St. Martin,
Curaçao, de Venezuela en dat soort van dingen, de Portugees en dat soort van dingen. En de Brazilianen. En dat is hoe mensen data en informatie is geaccess. En dat is hoe ze kunnen aan een North American naam informatie kunnen in Nederlands komen. Oké? Dus het is een situatie dat de twee moeten echt bescheiden. En nee, de twee moeten echt bescheiden. Omdat, kijk, in die islands, het is makkelijk. Het is een gewone... En het is makkelijk om mensen data en informatie te falsifieren. En als jullie geven een opening en dat Antillian Access Nederlandse data en informatie, ja, daar is waar het ging fout. En dit is waarom ik adviseer Nederlands onze eigen opslagdata zelf te bouwen en niet door Google. Als jij laat iets door alles door Google, om onze gegevens gebruikt door Google data center, alles wordt vrijgegeven. Nederlands moet, het is iedere keer dat we zijn op zoek naar iemand anders aan ons te helpen. Nee, we moeten hier, we hebben genoeg plekje dat we kunnen bouwen. Dat is zeer belangrijk. Bouw een data center voor alle gemeentegegevens, alle dingen. Omdat binnenkort over 20 jaar is daar digitaal theft. Dus het is nu tijd dat Nederlands gaat een data center gaan bouwen. Omdat als Google kan één bouwen, kan Nederlands het ook bouwen. Waar alle data van gemeente instellen, overheid instellen. Alleen in dat data, niet in de cloud. Het is in de datacenter, dus wat is gewerkt in de gemeente per dag is opgeload in de cloud, in onze server. Niet dat we hebben een server in Engeland, omdat ik had niet geweten dat we een server in Engeland en dat mensen vanuit Amsterdam, want ik moet het onderzoeken wanneer ik recognize dat mijn IP-adres was in Engeland. Dus dat is al onze informatie is overal terechtgekomen. En met alles wat is gebeurd nou, met de oorlog, Google gaat bouwen in Nederland. Ja, het is tijd dat wij gaat onze eigen data en informatie aan onze eigen server even gaan houden, oké? Omdat als wij informatie, waarom? We hebben genoeg plekje hier, we kunnen grote, dat creëert band van Nederlandse. En alleen Nederlandse allochtoon of autotoon, niet dat buitenlanders gaan daar gaan werken. Het moet een center dat creëert banen, train de mensen, train allochtoon Nederlands om daarin te werken. En niet dat buitenlandse mensen, omdat daar is waar de problemen komt. Oké? Dus het is een situatie waar die gaat zien hoe data is geaccessed. En daar moet ook camera's in vluchtveld en dat soort van dingen worden opgenomen. Dus als iemand is vermist of wat ging mis, kan je echt gezicht even gaan zien. Scan zijn paspoort, oké, gezicht. Dan kan je best wel zien, omdat data breach, digital identity theft, data breach gaat vaker komen, dames en heren. En ik heb het eerder aangedekt, misschien, dat is een ding, want het maakt me mono. Dus om Nederlands te beschermen, we moeten onze eigen database, opbergsysteem, gaan digitaal opbergsysteem in Nederlands kan zetten. We laten Google hier komen bouwen, omdat ja, het is goed geld van Google. Maar onze informatie moet niet in Google gaan staan. Nederlandse informatie moet in zijn eigen gebouw met allochtoon Nederlandse en autotoon Nederlandse, geen buitenlanders. Alleen als je hebt Nederlands nationaliteit, je sprak Nederlands. Vanwege
de data en informatie van Nederland moet gewoon beschermd. Anders, als Google dan China heeft onze data en informatie, oké. Omdat als je bekijkt hier, met de Apple Store, who was daar on kunnen alles recorden? Was het Chinese, hè? Ja? Maar dat was geen Nederlandse die zit om te doen. Het was de Chinese. Weet je hoe ver overal de wereld dat gaat nou? En China weet hoe we dingen behandelen. Dus dames en heren, we moeten onszelf even gaan beschermen, oké? Dus een groot data breach omdat deze persoon, en het is een situatie, dames en heren, dat een heleboel mensen was niet van op de hoogte. Omdat ook de dingen met de NS, daar is een fiberkabel van China. Had mensen daarna gedacht? Ik zit om te luisteren en ik denk, oké, dus die is nou begin met de, dus dames en heren, ons, de data, de breach van data, de breach van access van data. It is all here. Oké? Daar. Moonrising mensen. Jullie oude Scorpion en je familie. Mensen gaan recognize dat een ramlige boodschappenman had niet de waarheid gesproken. Dus jullie Scorpion gaat nou recognize dat misschien een familielid dat een boodschappenman is, had niet de waarheid gesproken. En data en informatie opleveren de leugens van de familie. En mensen nou hebben heel veel data en informatie en recognize dat een Ram family had de waarheid niet gesproken. Geen succes voor deze Ram family, omdat mensen krijgen data en informatie en hebben inzicht en ideeën van deze family en wat deze family heeft gedaan. Beoordelen, groot beoordelen. Iedereen nou is nou op te gekomen dat een Ramman had de waarheid niet gesproken. Wie hebben deze Ramman is mensen krijgt heel veel inzicht aan data en informatie en recognize dat deze man heeft gecreëerd heel veel chaos. En door de chaos wat deze man heeft gecreëerd, hebben veel mensen een problematische situatie. En zodra komt jullie Scorpion in deze juiste problemen. Dus de opleving van heel veel data en informatie, een layer wordt gepakt. En voor sommige van jullie Scorpion, de layer is je kind. Jullie weten dan dus goed hoe de layer heeft de reisdocument naar Nederlands en waar we door te binnen te gaan. Jullie Scorpion, you recognize dat het is een situatie dat gaat een effect op u en je bedrijf even in de toekomst. Vanwege doordat deze boodschappenman, dat de rijke miljonair, hoe hij is aan zijn geld gekomen is digital identity, om data om te stelen en creëren en use de data om groot te verdienen, mensen data en informatie. Dus mensen gaan nou achterkomen omdat deze man heeft gezegd, oh ik heb een softwareprogramma gemaakt. Nee, hij heeft geen softwareprogramma gemaakt. Het is een kopie van PeopleSoft en Oracle. En mensen gaan nou recognize dat de data en de informatie was copy. Zie, deze man in de snelle tijd, in de eerder tijd van computer, was slim. Dus hij weet dat de computer komt daar aan, boekhouden software komt daar uit. En hij copy de software. En er is 3 software, Oracle, PeopleSoft en die gebruikt het. Het is niet zijn programma, het is niet waar. Het programma was gewoon gecreëerd en ja. Dus heel veel mensen gaan nou recognize dat deze man heeft gewoon iemand anders idea. En als die gaat even kijken met de eerste boekhouden software, die gaat recognize dat is een copy van een boekhouden software, de Oracle en de, because het is onzin, omdat sorry dames en heren, ik moet zeggen dat de 2 meer stabiel boekhouden systeem, het is Exact Globe en QuickBooks, oké? Want de rest, het is gewoon de connectie met alle
de verschillende faculty. Je hebt dat niet nodig in een softwareprogramma. Je hebt één softwareprogramma waar je kan meerdere boekhouden boek. Het is precies zoiets als wanneer je doet boekhouden en je creëert verschillende boek, connects it together. Okay? En dat is waarom Oracle, PeopleSoft en dat soort dingen, die hebben problemen omdat daar zijn cues. En wat we nemen cues is dat verkoopboek moet connect on de invoice. Oké? Dus je maakt je invoice en dan de verkoopboeken, accounts payable moeten connecten. En daar is een cue dat het lijkt. Oké? Dus ik heb geen ogen op voor PeopleSoft en Oracle en dat soort dingen. Omdat het is niet stabiel, dames en heren. Oké? En met die twee, Mammoet is een andere. Dat is tof. Als je kan Mammoet krijgen. Mammoet is best wel goed. Ik heb het getest en daarom was mijn huis ingebroken van deze criminal Ramman. Ik wil een kopie daarvan. Mammoet is good. Mammoet is so powerful. Mammoet Exact and QuickBooks. For the rest, the PeopleSoft and the Ding and the Oracle, it is onzin. Omdat je hebt zoveel vakantie dat the software have cues dat informatie en data is daarin gevallen. En daarom heb je meerdere mensen om aan een financial afdeling om te gaan werken. Dus dat is zonde van de tijd. Dat is geen effectief werk. En daarom heel veel mensen hebben zoveel kwestie om problematische situatie waar dingen is 2-3 keer uitbetalen, weet je, omdat daar is elect. Dus ja. En deze man heeft een kopie van some sort of and claims that I have some sort of a boekhouden software gemaakt. En dat is een rijke miljonair. Nee, de man is een criminal. Hij heeft gewoon in de tijd, was de tijd van de eerste run van je creëer, ja. Je doet IT support en dan je weet hoe je moet omgaan met de computer. Dus mensen gaan even recognize dat ja, deze man doet dingen en show up, maar weet je, het is niet zijn echte ideeën. En deze man copy aan de mensen ideeën en create en verdient daarvan. Dus jullie Scorpion kan nou recognize dat deze man is een grote lul, zeg maar zo. Vanwege doordat deze man is niet een echte. Hij kopie aan de mensen ideeën en zo en dan profiteer daarvan. Dus zodra komen jullie Scorpion out of a problematic situatie, omdat mensen krijgen nou om te recognize dat deze boodschappenman zit data en informatie voor heel lange tijd te schommelen, met data en informatie te schommelen, met boekhouden schommelen, met dit boeken schommelen, met dat. En mensen nou komen achter dat deze boodschappenman is niet goed bezig voor een heel lange tijd. Met veel mensen opgelikt en nou zodra komen jullie Scorpion daaruit. Nou, what a full moon. Namaste.